Enge paniek? Ik ben niet actief in de Heldense bossen. Maar ze hadden deze het jachtverbod ingetrokken. Ja, en hier zit mijn publiek. Bestemd. Ik ga nog nooit zoveel wilbeje gezien. Daar kan ze een fijne julasch van maken. Nu laatst kunt de Herman, mijn buurman, bel bij mij aan. Zette hoe bij kan ze jou omkomen met die buks? Mijn vrouw liep met een andere kerel in haar puus. Ik zei aan Herman, het spiet me. Dat geht niet. Wieso niet zetten? Ik zei aan hongerparing ziet morgens de jong deren schiessen. Ik zei, ik kan de kerel wel spieren naar de eeuwige jachtvelden helpen. Nee, zet laat maar zitten, Hubert. Dan kan ze beter mijn vrouw afschissen, want anders moest de nieuwste wegen warm komen. Ja, de Herman, hij had wel vaker in een boekje geschossen. Want het zijn nog meer manslui die buurvrouw in het vizier had. Je wonger ook. Dat lang kriegen had zelfs in de winterdag de schönste geraniums op de balkonnen bloeien. Wie ik toen het s'avonds in bed lag, toen spook ik mich dat beeld van die twee tortelduifjes Trajanse tijd door de kop. En kroeg ik even ook zien. Ik schuif het mich eens voorzichtig naar het schuisje van mijn bruimeltje in, met de tactiek van de firebeast Louis van Gaal. Löffeltje, löffeltje. Ik zei een bruimeltje. Schatje, ik kan dich de friteervergunning laten kijken, morgens bij dich op de knieën. Mijn leven, Hubert. Laat mij met trouw, du ziet toch, ik ben een lezer. Ik zei, dat is toch ja niet zo erg? Vrouwlui kennen toch meer dingen zien, lief?